Gemeente Zuidwest-Friesland wil een sociaal en economisch krachtige gemeente zijn. Werk is hierbij van groot belang en dus ook het ondernemerschap. De samenleving flexibiliseert en het ondernemerschap wordt steeds belangrijker voor de lokale economie. Daarom investeert de gemeente in een goed startersklimaat, zodat mensen sneller de stap naar een eigen bedrijf durven maken. Het verbinden van ondernemers en starters is één van de doelen van het Startpunt Ondernemers. Succesvol word je namelijk niet alleen. Een goed netwerk is onontbeerlijk. Word ook ambassadeur van het Startpunt Ondernemers, oftewel word ambassadeur van elkaar, zodat we samen onze regio een impuls kunnen geven. Startpunt Ondernemers helpt daarbij en is bedoeld voor iedereen die nadenkt over het zelfstandig ondernemerschap of reeds zelfstandig ondernemer is. Er wordt geen onderscheid gemaakt, met of zonder een baan, met of zonder uitkering. Je kunt hier terecht voor uiteenlopende vragen betreffende het ondernemen. Bijvoorbeeld vragen over vergunningen, vestiging, ondernemingsplan of financiering. Je kunt trainingen volgen om tot een goed ondernemingsplan te komen. Kennis opdoen door workshops te volgen of bedrijfsadvies inwinnen in een persoonlijk spreekuur. Er worden ook themabijeenkomsten georganiseerd die zorgen voor een goed netwerk. Wil je als gastspreker kennis delen? Of wil je een vacature invullen? Elke maandag kun je hier terecht. Vanaf 9:30 tot 4:00 is er een specialistenspreekuur waarvoor je een afspraak kunt maken. Vanaf 1:00 is er een vrije inloop en kun je vragen stellen. Vanaf 9:30 tot 12:30 zijn er trainingen waarvoor je je kunt aanmelden. En vanaf 12:30 tot 3:00 kun je workshops volgen, bijvoorbeeld over hoe je een netwerk opbouwt, de fiscale aspecten bij de opstart van je bedrijf, financiering en hoe haal ik een opdracht binnen. Wil je zeker zijn van een plaats? Meld je dan aan via zuidwestfriesland.nl. Op elke laatste woensdag van de maand wordt er van 7:30 tot 10:00 een themabijeenkomst gehouden op diverse locaties in de gemeente Zuidwest-Friesland. Hier komen onderwerpen aan bod zoals: hoe presenteer ik mezelf als ondernemer? Succesvol word je niet alleen. Netwerken is van groot belang. Kijk voor meer informatie over locaties en tijden op de website van gemeente Zuidwest-Friesland.